Ondanks de paar mooie dagen die we nog hebben gehad, is de zomer wel degelijk voorbij. En dus ook de zomerfestivals. En zoals u van ons gewend bent, heeft Testaankoop een onderzoek gedaan naar het feit of jouw rechten als festivalganger en dus consument wel op al die festivals, groot en klein, werden nageleefd. En daarover heb ik het heel graag met Laura. Hey, goedemiddag, hey, Laura. Dorien. Hoe was het gesteld met de festivals? Ja, ze zijn voor de festivalganger waarschijnlijk wel goed verlopen, maar jullie... Ja, wat betreft die rechten van de consument, is het toch niet zo goed gesteld op de festivals. Ze zijn echt wel niet de beste leerling in het consumentenbeschermingsklasje. We hebben er in totaal 13 onderzocht. 13 grote festivals, een paar kleinere, zowel in Vlaanderen, Brussel als Wallonië. En 13 in totaal dus. En bij 10 daarvan moesten we toch vaststellen dat niet alle regels worden nageleefd. Dat is best veel. Bij sommigen gaat het om meerdere regels die niet worden nageleefd, bij anderen wat minder. Maar we vonden het toch zo erg dat we klachten hebben ingediend bij de economische inspectie, wegens dus niet naleving van een aantal wetten. En over welke regels of wetten hebben we het dan? Ja, ik kan het je laten zien. Het zijn er eigenlijk 4 in totaal. We zullen ze misschien een beetje overlopen. Dan kunnen we ook zien welk festival wat niet naleeft. Ja, om te beginnen is er de mogelijkheid om cash te betalen. In principe ben je als bedrijf, en dus ook als festival, verplicht om cash te aanvaarden. Ja. Maar lang niet alle festivals doen dat. Nu, in principe is het oké als je cash aanvaardt om dan jetonnetjes bijvoorbeeld in de plaats te krijgen of cash kan afgeven opdat dat dan wordt geüpload naar je armband waarmee je dan moet betalen. Ja. Dat de bar zelf cashloos worden is misschien wel nog een goede zaak voor de bar. Dat is ter veiligheid zelf, dat er niet te veel cash omgaat op het terrein zelf. Dat kan ik nog begrijpen. Maar je hebt bijvoorbeeld ook vaak parkings die betalend zijn. En daar zien we toch dat die heel vaak ook geen cash aanvaarden, terwijl dat ook verplicht zou moeten zijn. Uiteindelijk zien we dat er 8 van de 13 die we onderzocht hebben, dus je ziet het hier, de verschillende 8 die in het rood staan, die voldoen niet altijd daaraan. Bij sommigen is dat enkel de parking waarbij ze cash zouden moeten aanvaarden, dus hopelijk kunnen ze dat tegen volgend jaar oplossen. Bij anderen, zoals dan bijvoorbeeld... we kunnen het hier overlopen. En Paradise City bijvoorbeeld, daar kan je geen camping betalen met cash. De parking niet met cash. Het herladen van je polsbandje kan ook niet met cash. En nochtans, dat is verplicht. Mm. Dat is eigenlijk altijd verplicht geweest van cash te aanvaarden. Maar er is sinds februari een nieuwe wet die in werking is getreden in april. Die specifiek zegt, bedrijven moeten cash aanvaarden. En waar dan ook nog eens een keer bij staat... En specifiek zelfs de festivals moeten cash aanvaarden. Dus dat is wetgeving die toch al wel een paar maanden voor de zomer... Maar in winkels is dat ook een issue, hè? Ja, klopt, inderdaad. Wordt heel vaak niet meer aanvaard. En dus daar staan sinds dus april boetes op. Dus wij dachten, tegen de zomer zou het dan toch in orde mogen zijn voor die festivals. Nee. En heel veel festivals die ons kwamen zeggen dat ze het zelfs niet wisten dat die wetgeving bestond. Ja, daar denk ik dan toch eens van... leuk excuus. Maar, dus nee, daar zien we dat er nog wel heel veel misloopt. Hè. 8 van de 13 die zich aan die wetgeving niet houden. Dat de volgende wetgeving... Dat is gebaasd. De volgende wetgeving, vage extra kosten. Wat bedoel ik daarmee? Mm. Dat gaat dan om, je bestelt een ticket. Dat kost dan bijvoorbeeld €100 voor een dag, maar veel geld alleszins. En op het eind van het reserveringsproces, waarbij je denkt, ik koop een ticket voor €100, komen er plots nog kosten uit de lucht vallen. Zo ineens beheerskosten, transactiekosten, administratieve kosten, noem een vage naam en het bestaat. Mm. En dus er zijn toch 2 festivals die dat doen. We hebben het over Les Ardentes, waarbij plots op het eind van het boekingsproces nog 5% of 5 euro of 7 euro, niemand weet wat, wanneer komt, erbij worden gevoegd. En je kreeg, zie ik, ook geen verduidelijking. En nee, we hebben dat dan gevraagd. Wat is dit juist? Mm-hmm. Waarom komt dit? Wanneer is het 5? Wanneer is het 7? Er is geen uitleg over gekomen. Maar dus, dat kan niet de bedoeling zijn. De prijs die helemaal in het begin wordt geafficheerd, moet ook de prijs zijn die je op het eind betaalt. Hetzelfde probleem zien we bij Tomorrowland, waar een ticket, ik denk, €304 kost voor een weekend. Dat is al gigantisch veel geld. Mm. Dan kom je aan het einde van dat reserveringsproces. Je denkt, goed, ik heb €304 betaald. Wel lang genoeg. Maar dat is het waard. Dat is het waard. En dan komen er plots nog verzendkosten voor je armbandje. €13,50 binnen België. Dus dan denk je... Dat zou daar wel mogen inzitten. Dat mag dan inzitten, of dat moet dan gewoon van in het begin mee duidelijk geafficheerd worden. Want zo krijg je allemaal dat plots extra. Dat is valse reclame. Extra of
kosten. Of hoe heet dat? Dat is gewoon een beetje misleiding eigenlijk. Ja. Omdat je aan een lagere startprijs begint en op het eind heb je een pak meer betaald dan je eigenlijk dacht uit te geven. Eenzelfde verhaal zien we eigenlijk bij het cashloos betaalsysteem. We zeiden dat al steeds vaker. Moet je met van die armbandjes of kaarten of zoiets betalen op de festivalweide zelf, opdat er geen cash omgaat op de weide. En het probleem daarbij is dat aan dat systeem plots ook nog kosten verbonden zijn die je helemaal niet voor ogen had. Maar goed, ja, je gaat natuurlijk niet naar een festival om dan een hele dag niks te drinken, niks te eten. Dus je bent verplicht van zo'n systeem te gebruiken. En plots kost dat ook weer geld. Ik neem het voorbeeld weer van Les Ardentes, waarbij gewoon het systeem activeren al €1,25 kostte. Maar ja, het is niet dat je dat niet gaat betalen. Dus dat is echt een kost die gewoon in de dienstverlening zou moeten zitten. Dus onderdeel moeten deel uitmaken van de prijs. En heel veel festivals, je ziet hier degenen die in het rood staan, die rekenen ook kosten aan om het geld dat op het einde nog op je armbandje staat, terug te krijgen. Dat is eigenlijk ook bizar, want ja, dat armbandje, je hebt daar geld opgezet gewoon om te gebruiken op het festival. Dat is eigenlijk een beetje je bankkaart op het festival. Ja. Maar waarom zou je dan moeten nog betalen om je geld terug te krijgen? Dus dit is ook weer zo'n verborgen kost. En ik denk, ik heb me eens laten vertellen dat festivals ook wel in hun budget rekenen op heel veel mensen die daar dan geen moeite voor doen. En dat dat ook weer een omzet is die ze dan extra hebben. Het gaat om veel geld. Hè. Je moet maar eens een keer denken. Duizend mensen hun €2 die er nog op staat niet claimen. Duizend mensen, als het gaat over Rockwerchter, dan gaat het over een paar tienduizenden, 80.000 misschien mensen die hun €3 niet terugvragen. Ja, reken maar eens uit. Hè. Dan zit je over heel veel geld. Inderdaad. En dus dat is eigenlijk echt heel jammer. Wij zouden graag hebben dat daar gewoon geen kosten voor worden aangerekend. Dat mag eigenlijk ook niet als je die armbandjes gewoon beschouwt als een elektronisch betaalmiddel. Wat wij wel zo zien, het is je bankkaart op het terrein. Dan mogen daar geen kosten verbonden aan zijn om je geld gewoon terug te krijgen. Het zou maar raar zijn dat als je je bankkaart wil inwisselen voor een nieuwe, dat men ook ineens komt zeggen, oh, grappig, oké, nog €3,50 kosten. Maar, advocaat van de duivel, het voordeel is wel ten opzichte van vroeger, de bonnetjes die je nog over had in je achterzak, daar kon je helemaal niks mee doen. Nee, klopt. En dat is eigenlijk ook wel heel erg raar. Er zijn nog altijd festivals die dat doen. Bijvoorbeeld Couleur Café, daar moet je nog betalen met, of Pukkelpop ook, met gewone papieren bonnetjes. Maar eigenlijk, als je erover nadenkt, is het ook raar dat je op het eind van het festival niet gewoon kan zeggen, kijk, deze heb ik niet gebruikt, ik wil mijn geld terug. Tuurlijk. Maar dat is zo historisch gegroeid. Want je wil ook niet om de 2 uur aan die bonnetjes staan aanschuiven, dus natuurlijk koop je meer dan dat ene drankje dat je op dat moment wil. Ja. Lijkt me logisch. Ja, en dat is zo historisch gegroeid dat wij daar niet meer bij stilstaan. Dat eigenlijk wel raar is dat je betaald hebt voor iets en dan voor die bonnetjes dan. En dat je op het eind zegt, bon, deze heb ik nu niet gebruikt, nu wil ik mijn geld terug. En dat festivals zeggen, gaat niet. In de good old days, de festivals eigenlijk gewoon zonder bonnetjes? Ik weet dat niet. Misschien weet ik denk dat niet. Dat helemaal in het begin was dat misschien gewoon cash, zoals altijd. Gewoon naar de bar betalen. Eigenlijk is het toch ook al handig dat je nu met een bankkaart kan betalen, natuurlijk. Maar het moet gewoon volgens de regels. Ja, en wij absoluut. Zien hier een probleem. €3,50 om gewoon je eigen geld terug te krijgen, is veel te veel. Dan heb ik er nog eentje voor jou die we getest hebben. En dat is de mogelijkheid om je tickets door te verkopen. Mm-hmm. Stel, je kan niet gaan naar een festival, om wat voor reden dan ook. Dan kan je dat ticket niet meer annuleren. Dat gaat niet. Mm-hmm. Je kan het wel vaak doorverkopen. Dat is op zich dan een goed systeem. Mm-hmm. Je kent bijvoorbeeld Ticketswap wel. Daar gebeurt dat wel eens een keer. Ja, daar zijn een aantal kosten aan verbonden. Beheerskosten voor Ticketswap zelf. En dus wat hebben sommige festivals gedaan? Ze hebben gezegd, bon, we gaan dat een beetje beter reguleren. We willen daar zelf controle over houden. Dus ze hebben een eigen platform opgericht om dat te doen. Op zich een goede evolutie, want dat gaat ook meer controle op. Je hebt minder kans om met een verkeerd of een vals ticket opgezadeld te zitten als consument. Dat gebeurt al wel eens. Nu is er daar eentje tussen, Pukkelpop. En zij hebben dat ook gedaan. Ze hebben een eigen platform waarop je dat kan doen. Dat kost je wel €16 om dus je ticket gewoon te kunnen doorverkopen. Wat voor ons toch wel bijzonder veel geld is. Je kan extra kosten aanrekenen voor zo'n dienst die je aanbiedt, maar dat moet wel redelijk zijn en dat moet te verantwoorden zijn. Pukkelpop zelf zegt, kijk, we hebben enorm geïnvesteerd in dit platform, dus ja, die kosten zijn te verantwoorden. Dan zeg ik, ja, maar is €16 niet gewoon compleet onredelijk om aan een consument te vragen voor jou letterlijk
in contact te brengen met een potentiële koper. Dat kan toch niet dat die dienst 16 euro kost. Ja. Dus gewoon heel veel geld is opnieuw weer zo'n kost waar dat je dan als consument mee geconfronteerd wordt. Je kan niks anders doen, want Pukkelpop zegt tickets die op een andere manier worden doorverkocht, die annuleren wij, die geraken niet binnen op de weide. Dus je moet via die website van Pukkelpop en je moet daar 16 euro voor betalen. Je zal maar eens een keer 3 weken voor Pukkelpop iets breken. Je kan niet gaan, je ligt per ongeluk in het ziekenhuis. Er kunnen altijd dingen gebeuren. Tuurlijk, ja. En daar moet je dan 16 euro voor betalen. Onredelijk vinden wij. Dus ook daarvoor hebben we dus klacht ingediend. Al die rode, dus, die hebben we meegegeven aan de economische inspectie. En het is nu aan hun, dus zij moeten het onderzoeken. En wat gebeurt er dan? Dat wordt nu onderzocht. Ja. En als die klacht ontvankelijk wordt bevonden, wat dan? Ja, dus de economische inspectie gaat inderdaad dus nu moeten uitzoeken of dat de overtredingen zijn van wetgeving. En als dat zo is, dan kunnen zij daar boetes voor uitschrijven. Ze kunnen ook waarschuwingen geven, bijvoorbeeld. Maar dat consumenten al gaan al die kleine eurotjes hier en daar niet kunnen terugkrijgen. Nee, daar op dit gaan we ogenblik niet nog niet. Nee, dus nee. Deze klacht gaat echt enkel over de praktijk. Ja, naar volgend jaar eigenlijk hoop ik vooral dat... Mm-hmm. De festivals dit nu ter harte nemen en gaan bekijken hoe ze consumentvriendelijker kunnen worden. En als we dan volgend jaar kunnen zien dat dit soort van kosten niet meer worden aangerekend of toch echt in redelijkere bedragen, dan ga ik al heel erg blij zijn, want dan hebben we ervoor gezorgd dat die consument beter beschermd kan genieten van zijn festivals. Het kost al genoeg, dus als we ervoor kunnen zorgen dat dit zo is... Is het gevaar niet dat ze dat gewoon in die prijs gaan steken? Waarschijnlijk en wel. En dat een ticket voor Pukkelpop dan gewoon 16 euro duurder wordt, ik zeg maar wat. Waarschijnlijk worden die diensten dan gewoon mee ingerekend in de inkomsten die ze hebben via de ticketprijzen. Maar dan weet je tenminste in het begin, dit is de prijs die ik moet betalen en alles zit ermee in. Ik ga niet nog plot 3,5 euro moeten betalen als ik geld terug wil. Niet ineens 16 euro moeten bijbetalen als ik mijn ticket toch wil doorverkopen aan iemand anders. En voor die duidelijkheid, daar doen we het voor. Ja, ik heb al terugzien in de zomer. Ik ook. Ik vind het wel maar leuk. Maar ik hoop dat ik dan hier kan staan en zeggen... Beloof mij dat we in het midden van de winter nog 1 keer over die festivals hebben. Dan heb je misschien een update over... Als ik een update heb, dan kom ik heel graag terug. Kom je dan vertellen? Oké, fantastisch. Absoluut. Laura, altijd super om jou hier bij mij te hebben. Dus ik hoop tot snel. Tot snel. Hopelijk zijn jullie daar ook wat wijzer uit geworden. Dus als je je deze zomer bij het bestellen van je ticket geërgerd hebt aan die prijzen, weet dat Test Aankoop daarmee bezig is, zoals altijd. Ik wens je nog een heel fijne dag en tot ziens.